Yeah, I think for us this is more difficult. De repetities zijn heftig. Want we zijn eigenlijk volop bezig nu met scènes in elkaar te zetten, waar dat we de voorbije weken onderzoek hebben naar gedaan. Naar de scène zelf en ook naar het bewegingsmateriaal in de scènes. En stilaan begint dat op te bouwen. Nu is het nog allemaal apart, iedereen in zijn eigen studio. Maar straks kan het zomaar allemaal samenkomen, dan hebben we een hele run van het stuk. Dus ja, het is heel spannend op dit moment. Ja, de bewegingsstijl van Marcos is ingewikkeld. Want hij wil dat we met ons hoofd dansen. Dus hij wil niet dat je de organische, makkelijke oplossingen die je lichaam biedt neemt. Maar hij wil dat je nadenkt over wat zou ik anders kunnen doen. Bijvoorbeeld als je iets met je lichaam doet, weet je, dit gaat lekker makkelijk. Maar dan wil hij dat je, oké, dit. Maar dan ga ik in plaats van het normale, wat ik zou doen met mijn arm, wil dat je er plots tegenin gaat en er weer tegenin gaat. Dus je bent eigenlijk de hele tijd aan het denken van, oké, dit niet, dit niet, dit niet. Oh ja, die. Dus eigenlijk maar de vierde of de vijfde optie vindt hij leuk. De wereld van Cathedral is eigenlijk een wereld waarin dat de technologie de mensheid heeft overgenomen. Dus we zijn niet meer in touch met onze natuur, met ons lichaam. We worden eigenlijk gestuurd door technologie en dat heeft ook invloed op de manier waarop dat we bewegen. Bijvoorbeeld een mens beweegt gewoon zoals een mens beweegt, maar in deze situatie zijn we eigenlijk een beetje een soort, hapert het allemaal een beetje, want we weten niet meer wat het is om een mens te zijn. Dus die zoektocht volgen we eigenlijk van hoe dat we aan het transformeren zijn. En misschien komt er wel een oplossing. Who knows?